Sinterklaas voor de oefening? Ik ben er klaar voor. Ja, mooi. 3, 2, 1. Oh! Yes, wat ben je nou, jongens? Je moet me helpen. Ik kom nooit in de klas. Jongen, dit is wat. Mijn helm, ja. Nou, zo kind wel. Zo, de rest door in de auto verloren. Ah. Oh, ja. Ik zit. Een squash in brand zie. Dat lijkt het me wel wat. Oh, alweer. Kijk dat wel een put in het masker. Jawel. Goed. Zie dat daar? Wat geeft dat hut? Ja, iedereen uitdrukt naar eten, jongens. Dan word ik klaar voor, hoor. Ik ben al keer. Ik ben er haast in de klas. Ja, even los. Kom maar niet naar voren. Ja, naar voren. Jongens, naar voren. Godvergeet me dat daar. Vooruit jongens, eruit. Ik zit vast. Oh, ja. Nou, ik weet het niet, hè, dat dit wel wat voor mij is.